dat is een café. Er gebeuren vreemde dingen, maar nu viel het mee. Ik zal u vertellen wat ik daar zag. Een geit kwam toen binnen, ik schoot toen in de lach. Een geit in een café, dat maak je niet vaak mee. Mensen, dat is niet gewoon, hij drinkt een potje bier en gaat dan aan de stier. Dat doet ons veel plezier, ja dat doet ons veel plezier. De mensen in het café, die stonden even paf. De geit speelde blokfluit, dat was erg maf. Het werd naar men kon zeggen een vrolijke boel. Iedereen was gezellig, dat is een fijn gevoel. Een geit in een café, dat maak je niet vaak mee. Mensen, dat is niet gewoon, hij drinkt een potje bier en gaat dan aan de zwier. Dat doet ons veel plezier, ja dat doet ons veel plezier. De kastelein en ook zijn vrouw, die keken zeer tevreden. Het geld stroomde binnen, de sfeer was zo king. De tent werd steeds maar voller, er kon geen kip meer bij. Maar dat mocht niet hinderen, toch waren zij heel blij. Een geit in een café, dat maak je niet vaak mee. Mensen, dat is niet